Jeroen Spitzenberger had altijd het soort leven geliefd dat van buitenaf bijna te perfect leek om waar te zien. Zijn carrière bloeide, zijn naam stond synoniem met kwaliteit in film en televisie, en in interviews sprak hij vaak liefdevol, bijna dromerig, over de balans die hij vond tussen het podium en zijn privésfeer. Voor veel fans was hij het toonbeeld van stabiliteit in een wereld die vaak door sensatie en hectiek wordt gedomineerd. Maar zoals zo vaak het geval is, waren de barsten aan de binnenkant al lang aanwezig voordat iemand ze kon zien. Het begon allemaal op een regenachtige donderdagmiddag in maart, een van die dagen waarop de lucht zo laag hing dat het leek alsof de wolken het dak van Amsterdam zouden aanrukken. Jeroen was net teruggekeerd van een draaidag voor een nieuwe dramaserie. Vermoeid, maar voldaan. Hij had zich verheugd op een rustige avontuur, met een glas wijn en het vertrouwde geluid van zijn vrouw die in de keuken rommelde. Dat was voor hem het echte geluk. Niet de première avonden, niet de rode loper, maar de eenvoudige stilte van samenzien. Toch wilde hij al in de hal dat er iets anders was. De sfeer was niet gespannen, niet vijandig, maar, leeg, afwezig, alsof iemand net een raam had opengezet waardoor de warme lucht ontsnapt was. Hij riep haar naam, zacht, niet dwingend, maar er kwam geen antwoord. Geen voetstappen, geen ik ben zo terug. Alleen het gezoem van de koelkast in de keuken en het getik van regen tegen het raam. Jeroen was nooit achterdochtig van aard geweest. Hij geloofde in vertrouwen en vrijheid, in het idee dat liefde pas werkelijk liefde is wanneer ze niet voortdurend gecontroleerd hoeft te worden. Maar die dag wilde iets anders. Alsof zijn intuïtie hem ongemerkt bij de schouders greep. Hij liep naar de woonkamer, legde zijn sleutels op tafel en zag dan haar telefoon, die ze zelden ooit het oog verloor, achterloos op de bank liggen. Het was een kleine onzorgvuldigheid, bijna onbeduidend, maar in dat moment voelde het grootser. Een flits van iets breekbaars gleed door zijn binnenste. Een stilte die voorraking aan een waarheid waar niemand op voorbereid is. De telefoon trilde, een bericht, daarna nog een, daarna weer. Jeroen keek ernaar alsof het ding een giftig slang was. Zijn hart klopte in zijn keel, maar zijn adem bleef opwellen gelijkmatig. Hij wilde niet kijken. Hij wilde het respecteren. Hij wilde geloven dat wat hij wilde niets meer was dan vermoeidheid. Misschien zelfs een vloedje paranoia. Maar de stilte in huis was te luid om te neggeren. Hij liep langzaam naar de telefoon toe. Zijn vingers trilden niet. Het waren zijn gedachten die schokten. Een half starde hij naar dat scherm, naar die oplichtende meldingen die telkens weer versionen en opnieuw wegsterven. En uit in de leek, alsof hij marionet was geworden van een streng die hij niet meer zelf vasthield, pakte hij het toestel op. Hij ontgrendelde het niet. Dat kon hij niet. Dat mocht hij niet. Maar op het vergrendelscherm stonden fragmenten, korte voorproefjes van inkommende berichten. Genoeg om te begrijpen, te willen, te vermijden. Wanneer zie ik je weer? Vanavond was onvergetelijk. Denk je dat hij het doorheeft? Zijn hart sloeg over. De wereld kantelde. Maar het meest pijnlijke was niet de woorden zelf. Het was het moment dat hij besefte dat ze niet voor hem bedoeld waren. Geen enkele. Niet één. Daar stond hij dan, in zijn eigen woonkamer, in de ruimte die hij altijd in veilige haven had genoemd, en hij wilde zich plotseling vreemder dan op welk podium dan ook. Out of place, alsof iemand hem uit zijn eigen leven had geschreven zonder dat hij het wist. Jeroen zakte op de bank, hield het toestel in zijn handen als een bruis voorwerp dat elk moment kon ontploffen. Hij wilde schreeuwen, huilen, weglopen, maar niets van dat gebeurde. In plaats daarvan overviel hem een vreemde kalmte. Het soort kalmte dat optreedt wanneer in realiteit te groot is om in één keer te bevatten. Zijn gedachten flitsten terug naar de afgelopen maanden. De kleine veranderingen die hij niet had opgemerkt of niet wilde opmerken. De korte antwoorden, de afwezige glimlach, de plotselinge werkafspraken, op tijdstippen waarop ze normaal thuis was. En boven alles, de manier waarop ze hem de laatste tijd had aangekeken, met een warmte die niet meer diep ging, maar bleef hangen aan de oppervlakte, alsof ze de beweging van liefde probeerde te imiteren zonder het werkelijk te voelen. Hij had het niet gezien, of misschien had hij het gezien, maar had zijn hart het weggeduwd, uit angst voor precies dit moment. Plotseling hoorde hij de voordeur opengaan, haar voetstappen, haar stem die zijn naam riep. Zo normaal, zo vertrouwd, en toch wilde hij nu in elke syllabe in bruk liggen die niet meer geheeld kon worden. Hij stond op, de telefoon nog in zijn hand, en toen zag ze hem, en het ding dat hij vasthield, en haar gezicht verstarde. Heel even, een fractie van een seconde, zakte de façade weg en zag hij de waarheid in haar ogen. Schrik, schuld, misschien zelfs spijt. Maar dan herstelde ze zich, te snel om eerlijk te zijn. Wat doe je? Vroeg zij met een stem die trilde maar vastberaden wilde klinken, en Jeroen keek naar haar alsof hij haar voor het eerst zag.
Niet de vrouw die hij had lief gehad, niet de partner die hij had vertrouwd, maar een vreemdeling met de sleutel tot zijn hart, en het mes dat erin stak. Met wie praat je? Vroeg hij zacht, een stem die bijna niet van hemzelf leek. Ze hapte naar adem, zocht woorden, zocht een leugen die geloofwaardig genoeg klonk, maar niets kwam, en in dat moment besefte hij dat de waarheid altijd al aanwezig was geweest. Hij had haar alleen niet durven lezen, tot nu. Maar wat hij later zou ontdekken, wie de man was met wie ze hem had bedrogen, zou alles nog veel erger maken. Want het was niet zomaar iemand, niet een onbekende, niet een vluchtige schaduw uit een werkcafé. Het was iemand die hij kende, iemand die hij vertrouwde, iemand die hij nooit als een bedreiging had gezien. En dat zou het begin worden van de tragedie die zijn leven voorgoed zou veranderen. De stilte die tussen hen hing na de eerste confrontatie was zo zwaar dat ze bijna voelbaar werd, alsof de lucht zelf stolsels vormde. Jeroen stond roerloos in de woonkamer, nog steeds met haar telefoon in zijn hand, terwijl zij naar hem keek met een angst die ze niet langer kon verbergen. Haar ogen flikkerden heen en weer, zoeken naar een ontsnappingsroute, feestelijk of emotioneel, maar ze van niets, want de waarheid, eenmaal aan het licht, laat geen plek meer over om je te verbergen. Jeroen, laat me het uitleggen, zei ze zacht, bijna fluisterend. Maar Jeroen hoorde haar woorden niet echt. Niet omdat hij niet wilde luisteren, maar omdat zijn geest te druk was met het reconstrueren van alles. Elk detail, elk moment, elke kleine verandering die hij eerder had genegeerd, kwam nu terug als splinters in zijn gedachten. Hij wilde ze, één voor één, diep binnendringen. Hij zette de telefoon langzaam op tafel neer, niet boos, niet agressief, maar met een verdriet dat dieper ging dan we uit zou kunnen. Wie is hij? Vroeg hij. De vraag was eenvoudig, maar zijn stem brak bijna. Haar lippen trilden, ze slikte, en toen zei ze heel eerlijk, je kent hem. Die 3 woorden waren als een vinger die de trekker overhaalde. Een flits van duizend mogelijkheden ging door Jeroens gedachten. Collega's, vrienden, medespelers, mensen die hij dagelijks zag, regisseurs, scenaristen, zelfs technici, chauffeurs. De cirkel van mensen die je kent hem omvatte was enorm, maar de vorige paniek in haar ogen zei hem dat het niet zomaar iemand was. Dit ging om iemand dichtbij, heel dichtbij. Jeroen wilde zijn hart bonzen, zijn handen tintelden. Wie is hij? Herhaalde hij, nu veel langzamer. Ze ademde diep in, alsof ze zichzelf moest voorbereiden op een klap die ze wist dat ze niet kon verzachten. Het is... Haar stem brak. Hij wachtte, zwijgend, onvermerkbaar. En toen, alsof ze niet langer tegen de druk in kon, zei ze de naam. Een naam die door de kamer klonk als glas dat op stenen viel. De naam van een van zijn beste vrienden. Een man die jarenlang aan zijn zijde had gestaan. Een man met wie hij successen had gevierd, mislukkingen had gedeeld en die zelfs bij hun huwelijk aan de eretafel had gezet. Toen Jeroen de naam hoorde, de naam die hij niet verwacht had, de naam die hij nooit voor mogelijk had gehouden, wilde hij iets in zich nappen, geen geluid, geen schreeuw, maar een innerlijke broek, zoals een dijk die na jaren van druk eindelijk bezweekt en breekt. Het was zo ondenkbaar dat hij even schwijfelend achteruit ging, alsof zijn eigen huis nu te klein was om deze waarheid te bevatten. Dat kan niet, fluisterde hij. Hij, nee, dat. Maar haar ogen, volumeschulden schaamte, bevestigden alles. Hij draaide zich om. Hij moest lopen. Hij moest bewegen. Iets doen om de pigeon die zich razendsnel uitbreidde onder controle te houden. Maar elke stap die hij zette wilde alsof hij door het Duitsland ging. Zijn vrouw probeerde dichterbij te komen. Jeroen, alsjeblieft, het was een fout. Een enorme fout. Ik weet niet hoe het begon. Ik weet niet waarom, maar... Hoe lang? Zijn stem bulderde onverwacht door de kamer. Zo luid dat zij schrok en 3 stappen achteruit deed. Hij had zichzelf nog nooit zo gehoord. Zij ook niet. Hoe lang, herhaalde hij, nu zachter, maar veel dreigender. Hoe lang? Ze keek naar de grond. Haar handen beefden. 3 maanden. 3 maanden. 90 dagen. 13 weken. 1200 uur waren hij niets vermoeiden door zijn dagelijkse leven was gegaan, terwijl de 2 mensen die hij het meest vertrouwde achter zijn rug om een volledig ander verhaal schreven. Hij wilde misselijkheid opkomen, een fysieke golving van verraad die begon in zijn borst en zich naar zijn keel boorde. 3 maanden. En Julie zeiden niets. Niets. Zijn stem krakte onder het gewicht van die woorden. Maar het wordt nog erger. Want er was meer. Hij wilde het. Hij zag het aan haar ademhaling, haar blik die telkens wegdraaide alsof er een tweede waarheid was die nog pigeonlijker was dan de eerste. Wat verzweeg je nog? Vroeg hij. Ze antwoordde niet. Wat verzweeg je nog? Zijn stem trilde nu, niet van woede, maar van angst. Toen keek ze hem eindelijk aan, en in die ene blik zat alles. Angst berouw, maar ook een harde realiteit die ze niet langer kon bedekken. Het is niet alleen, dat, zei ze. Het was niet alleen de affaire.
Hij wilde de grond onder ziegen voeten weer kantelen. Zeg het, hij heeft me gezegd dat hij gevoelens heeft. Ze pauzeerde. En ik denk dat ik ook iets wilde. Jeroen wilde het bloed uit zijn gezicht wegtrekken. Toen besefte hij iets nog gruwelijkers. Heeft hij je gevraagd om bij mij weg te gaan? Zijn stem brak bijna. Ze antwoordde niet. En dat was het antwoord. In stilte viel die zelfs het huis liek te verstikken. Hij zakte neer op de bank, niet omdat hij wilde, maar omdat zijn benen het begaven. Hij wilde zich liggen zogen, alsof iemand zijn ribbenkast had opengemaakt en zijn hart daaruit had geplukt, nog kloppend, en had laten vallen. Alles wilde vreemd, de kamer, de meubels, het licht, de geur van het huis. Het was alsof hij in een film zat waarin hij zelf de hoofdrol speelde, maar iemand anders het scenario had geschreven. Iemand die hem hatte. Zijn vrouw ging op haar knieën voor hem zitten, tranen over haar gezicht. Jeroen, ik weet dat ik je pijn heb gedaan. Ik weet dat het onvergeeflijk is, maar ik wil dit niet verlezen. Ik wil je niet verlezen. Hij keek naar haar, maar het was alsof hij door haar heen keek. Alles was veranderd. Elke herinnering aan haar wilde nu besmet. Elke aanraking uit het verleden wilde nu als een leugen. Waarom? Vroeg ik hij, en dit keer klonk hij niet boos, maar verslagen. Waarom hij? Van alle mensen, waarom hij? Ze schudde haar hoofd, snikkend. Ik weet het niet. Het gebeurde gewoon. We werkten samen aan een project. We praten veel. Het klikte, maar ik zweer je, ik wilde je nooit pigeon doen. Maar je hebt me pijn gedaan, zei hij zacht. Dieper dan ik ooit had gedacht dat mogelijk was. Ze probeerde zich een hand vast te pakken, maar hij trok hem weg. Toen gebeurde er iets onverwachts. Er klonk een melding op haar telefoon. Weer een bericht van hem. Opnieuw zichtbaar op het vergrendelscherm. Ben je thuis? Kunnen we praten? Ik denk dat hij het door heeft. We moeten dit oplossen. De wereld kantelde voor de derde keer. Hij stond op alsof hij door elektriciteit wordt geraakt. Hij komt hierheen. Zijn stem klonk nu gevaarlijk kalm. Mistje, hij weet niet dat je... Maar voordat ze kon uitspreken klonk de bel. De deurbel van hun huis. Een geluid dat altijd vertrouwd was geweest, maar dat nu klonk als de aanzet tot een tragedie. Ze verstiefde. Hij verstiefde. En dit was het moment waarop Jeroen wist. Dit is het begin van het einde. Langzaam liep hij naar de deur. Elke stap wilde als een eeuwigheid. Zijn hand trilde niet, maar zijn hart bukte alsof het zijn borstkas wilde doorboren. Hij opende de deur. En daar stond hij, zijn vriend. De man die hij vertrouwd. De man die zijn leven nu in stukken had gescheurd. Hun blikken kruisten elkaar. Geen woorden, geen excuses. Geen leugens. Alleen brood nach de waarheid. En daarmee begon het echte drama. En het einde van alles wat Jeroen ooit zeker had geweten. De deur stond nog half open toen de twee mannen elkaar aankeken. Niet meer als vrienden, maar als vreemden die ongewild in elkaars leven verstrikt waren geraakt. De lucht tussen hen was dik, geladen met zoveel onuitgesproken woorden dat het bijna fysiek zwaar werd. Voor het eerst in zijn leven wist Jeroen niet welke emotie de overhand had. Woede, verdriet, ongeloof of pur verraad. Zijn vriend, de man die hij jarenlang zijn broer had genoemd, haalde diep adem. Jeroen, kunnen we praten? Die stem, dat vertrouwd timbre. Het was alsof iemand die mis door zijn herinneringen trok. Elk mooi moment dat ze samen hadden meegemaakt. Elke lach, elke toast, elke samenwerking werd plots. Een bitter fragment van een verleden dat nu niet meer bestond. Jeroen stapte naar voren, niet agressief, maar onrukbaar. Binnen, zei Hitchkill, we maken dit af. Zijn vrouw stond in de woonkamer, haar ogen ruw, haar handen verstrengeld alsof ze zich vasthield aan haar laatste restje moed. Toen hun minnaar, hun verrader, binnenstapte, keek ze weg. De schaamte was overweldigend. Hij deed de deur dicht. Het klikje van het slot klonk definitief, alsof dit moment ingekurfd werd in steen. De confrontatie die niemand wilde. Jeroen ging midden in de kamer staan, tussen hen beiden, alsof hij eindelijk het volle gewicht van de waarheid wilde dragen. Hij keek eerst naar zijn vriend en zei, hoe lang wilde je nog doorgaan? 3 maanden, 3 jaar, voor altijd? Zijn vriend beet op zijn lip. Jeroen, het spijt me, ik zweer het, ik heb dit niet gepland, ik had nooit gedacht. Nee, onderbrak Jeroen hem, niet weer dezelfde zin, niet weer dat cliché. Een moment lang was het doodstil. Toen richtte Jeroen zich tot zijn vrouw. Heb je hem ooit gezegd dat je bij mij weg wilde gaan? Ze antwoordde niet, dat was antwoord genoeg. Zijn vriend keek naar haar, alsof hij bevestiging zocht, maar ze durfde zijn blik niet te beantwoorden. Dat alleen al maakte de situatie ondraaglijk. Dus, zei Jeroen langzaam, jullie hielden van elkaar. Het was niet, begon zijn vriend. Zeg het, zei Jeroen, zeg het eerlijk, voor eens en voor altijd. Zijn vriend slikte. Ik denk dat ik gevoelens kreeg. Ja, maar ik wist dat het fout was. Ik wilde het stoppen. Maar je stopte niet. De woorden vielen als stennen.
Het was moeilijk, fluisterde hij. Jeroen lachte, een korte, harde lach volume pigeon. Moeilijk, je had een taak, geen verraad. Jeroen rief met zijn handen over zijn gezicht. Hij wilde zich lieg, maar tegelijkertijd zat er een brandende energie in hem die hij niet kon plaatsen. Een soort kracht die wordt geboren uit totale wanhoop. Wanneer was de laatste keer? Vroeg hij. Zijn woorden isig? Zijn vrouw begon te snikken. Gisteren, fluisterde ze. Het spijt me. Het wilde alsof iemand zijn ribben met blote handen openbrak. Gisteren. Toen had ze hem nog gekust, nog gezegd dat ze van hem hield. Hij wilde een golf van misselijkheid. Zijn vriend zette een stap naar voren. Jeroen, alsjeblieft, kom niet dichterbij. Zijn stem was zacht, maar gevaarlijk. Voor het eerst begreep zijn vriend dat Jeroen tot het uiterste was geduwd. Toen gebeurde er iets dat de situatie nog ondraaglijker maakte. Zijn vrouw zei ineens: hij wist niet dat ik naar hem toe zou gaan. Ik wilde hem gisteren zeggen dat het over was. Jeroen draaide zich langzaam naar haar toe. Over met wie? Met hem, fluisterde zij terwijl ze naar zijn vriend knikte. Jeroen wilde een klap die harder was dan elke fysieke slag. Dus ze had het zelf willen beëindigen. Zijn vriend keek geschokt. Je had niets gezegd. Je zei dat je twijfelde. Ik twijfelde, snikte ze. Maar ik wilde mijn huwelijk redden. Ik wilde terug naar Jeroen. Ik wilde stoppen. Een nieuwe stilte. Een ander soort stilte. Een stilte die niemand had voorzien. Voor het eerst sinds hij binnen was gekomen, leek zijn vriend zichzelf te verlezen. Dus je wilde hem, niet mij? Zij antwoordde niet. Maar de stilte was vernietigend. Jeroen keek naar die twee mensen die hem beide hadden verraden, en voor het eerst begreep hij dat ze allebei stukken van zijn levenwertigen waardigden. Het verleden en het heden. En dat beide nu afbroken hielden. Zijn gezicht werd zachter, niet omdat hij hen vergaf, maar omdat hij eindelijk accepteerde dat zijn oude leven niet meer bestond. Ga, zei hij tegen zijn vriend. Die man stond versteend. Jeroen, ga, voor ik iets zeg of door waar ik spijt van kreeg. Ga voordat ik de man verlies die ik ooit was. Het was geen bedreiging. Het was een laatste poging om de menselijkheid in zichzelf te redden. Zijn vriend nikte, zichtbaar kapot. Hij draaide zich om, liep naar de deur, maar vlak voor hij vertrok, zei hij: het spijt me, ik zal je nooit meer onder ogen komen. Je verdient dit niet. Niemand verdient dit. De deur ging dicht, dit keer voorgoed. Nu waren ze nog met z'n tweeën, man en vrouw, maar geen echtpaar meer. Ze keek naar hem alsof ze wilde smekken, maar geen woorden durfde te gebruiken. Hij staarde naar de vloer en fluisterde: waarom heb je me niet gewoon verteld dat je ongelukkig was? Ze begon opnieuw te huilen. Ik was bang je kwijt te raken, en tegelijkertijd verloor ik mezelf. En mij, zei hij zacht. Hij wilde geen woede meer, geen haat, alleen een diepe vermoeidheid, alsof zijn hart te oud geworden was in één enkele dag. Ga je ook, zei hij witendelijk. Ik heb tijd nodig, ruimte, adem. Ze wilde iets zeggen, maar ze wist dat er niets meer te redden viel vanavond. Ze nikte, pakte haar jas en liep zonder om te kijken naar buiten. Toen de deur dichtviel, zakte Jeroen langzaam op de vloer. Hij hoorde zijn eigen ademhaling, zwaar en onregelmatig. Hij wilde het kloppen van zijn hart, dat probeerde overeind te blijven ondanks alles wat erop was gedrukt. En voor het eerst sinds de waarheid aan het licht was gekomen, liet hij zichzelf te breken. Niet in woede, niet in chaos, maar in stilte. Want soms is stilte het enige geluid dat overblijft wanneer een leven instort. Tegen de ochtend zat Jeroen nog steeds in dezelfde positie, maar hij wilde iets dat hij de avond ervoor niet had gevoeld: helderheid. Niet hoop, niet opluchting, maar helderheid. Zijn leven was ingestort, ja. Zijn huwelijk was gebroken. Zijn vriendschap was vernietigd. Maar hij liefde nog. Hij gedemde nog. Hij bestond nog. En dat betekende dat hij opnieuw kon beginnen. Ooit. Maar eerst moest hij hellen. Eerst moest hij begrijpen. Eerst moest hij, eindelijk, op voeten zichzelf de schuld geven voor voeten die hij niet had gemaakt. Hij stond langzaam op, liep naar het raam en keek naar de zon die aarzelend boven de stad verscheen. En voor het eerst fluisterde hij woorden die hij zichzelf nooit eerder had gegund. Het komt goed, met Tijid, met Pigeon, maar het komt goed. En dat was het begin van het einde. Maar ook het begin van alles wat nog moest komen. De weken na de onthulling waren stil, bijna onnatuurlijk stil. Jeroen leefde tussen duizend herinneringen, foto's die ooit warm en wilden maar nu koud waren geworden, en een stilte die soms harder klonk dan welke ruzie dan ook. Maar binnen die stilte groeide langzaam iets wat hij niet had verwacht: inzicht. Hij begon te begrijpen dat verraad, hoopelijk ook, niet het einde van een leven is, maar wel het einde van een hoofdstuk dat te klein was geworden. En hoe meer hij nadacht, hoe meer hij besefte dat de broek hem niet vernietigde, maar hem bevrijdde van een waarheid die hij te lang niet had durven zien. Soms ging hij wandelen langs de grachten van Amsterdam, waar het water uitverdreed meenam alsof het niets woog.
hij zag koppels lachen, kinderen spelen, toeristen fotograferen, en voor het eerst wilde hij geen scheur in zijn borst. Alleen in stille, zachte vraag. Wat als dit alles nodig was om opnieuw te beginnen? En dat was het moment dat hij wist. Hij was klaar. Klaar om te genezen. Klaar om verder te gaan. Klaar om zijn eigen verhaal opnieuw te schrijven. Zonder schaduwen, zonder leugens, zonder het gewicht van wat gebeurd was. Hij keek naar de horizon, naar de zon die langzaam onderging in de stad in gouden gloed gaf. En hij glimlachte. Niet omdat het pigeonloos was, maar omdat hij eindelijk begreep dat zelfs pigeon een weg opent. Want soms moet het een leven instorten, opdat je een nieuw leven kan beginnen. Wil je geen enkel hoofdstuk, onthulling of nieuwe reportage missen? Abonneer je op mijn kanaal en druk op het belletje om altijd als eerste op de hoogte te zijn. Like de video, laat een reactie achter. Wat vond je van dit verhaal? En vergeet niet te abonneren, zodat je niets mist van de volgende schokkende, emotioneel of exclusief verhalen over de wereld van beroemdheden. Bedankt voor het kijken, voor het lezen en voor je steun. We gaan samen verder, hoofdstuk na hoofdstuk,